I not. You don't know where you are going. You don't know. De mensen op het Jereveen weten ik net hoe en wat, dat is duidelijk. Intussen beziek je ze van alles om de tijd te verdrijven. Fietsen Big Leagues is een nieuw fenomeen voor gewoon. Ze geniet je er duidelijk van. Is it good? Goed. De druk op de gemeente is heeg, de onduidelijkens grut, maar er ben ik zaken die het prima verinnen. De catering Big Leagues. 200 mensen moeten alle dagen eten hebben. Bike cateraar had het putje kregen. Ze doch het er extra bij. Een hele logistieke klus liep het mij. Ja, in principe wel, maar wel een leuke uitdaging. En als de mensen ze helpen kennen, is het alleen maar goed, denk ik. Maar men kan het helpen daarin. Hij heeft bruine broodje met siers en we hebben met halal kipfilet. En dat is wat ze graag willen hebben. Elke dag hebben we contact. Ik ben zelf ook om de dag en ik even mij, even vragen wat ben de wensen van de mensen en kan we daarop inspelen. En zo komt ze gewoon uit, ze mij graag riest en heel graag rookkast en zo kom je daaruit. De sla is net om te slepen, heb ik begrepen. Nee, de sla is eraan te slepen. Nee, ik ben heel veel kroppen sla die erheen gaan, maar dat is alleen maar mooi. Het moest op haren en snaren regelen worden, maar het rint goed. Al is het vanzelfs wel uitvinden. Is de ries nou ik hoor zoals wat wij als ries lekker vinden? Nou, ik heb twee soorten ries, een witte ries en mijn kroeën. Want er binnen protten die wilden gewoon liefst niks in hebben. Dus daar houden we wel even rekening mee. Want eerst niet we wel al die spul erin, maar dat was lauws net. Dus we hadden neutraal en wat met kroeën. En een beetje smotseriger, heb ik begrepen? Ja, het moet wel wat, ze wil wel graag wat creams krijgen om een Friese term te bloemen. 3 keer thuis wordt het eten gebracht. Het valt goed in de smaak, zegt hij. How do you like the food over here in Holland? The food is very good, yes. Yes? Thank you, people Holland. I like food in Holland. Yes, okay. Very good. Very good? Yes.